Op 6 juni fietsen deze 8 mannen meerdere keren Alpe d'Huez op. Allemaal met het doel om geld op te halen voor de kankerbestrijding in het kader van Alpe d'Huez. En daar is dit wielercafé ook voor bedoeld. Hier is uw presentator Jan de Kom. Welkom allemaal, goedenavond. Wat fijn dat u met zoveel hier bij ons gekomen bent om het wielercafé van Team Born for Life mee te maken. Born for Life, geboren om te leven. En met de hoed mee fietsen naar de top. Van Alpe d'Huez, want ons doel dat ligt op bovenop. Dus geef nooit op. 2010 zat je bij mij aan tafel in het programma L1 Laat. En toen vertelde je over prostaatkanker. Ja. Met de beroemde woorden mag ik zeggen, er gaan meer mannen dood. Met dan aan. Ja, dat klopt nog steeds. Ja. Hoe is het met je? Nou, eigenlijk boven verwachting goed. Ik fiets nog regelmatig, ik voel mij goed. Net vroeg ik iemand, is het stabiel? Nou, het is niet helemaal stabiel. Maar ik zit hier nog en ik voel me hartstikke goed. Ik fiets nog bijna elke dag. Dus ja, het gaat goed. Wat is een mens leven, dan wil ze niet vergeven. Wie het is egal. Voor die aan kankerlieën, kom hier samen strieën. Dat is toch ganz normaal. We willen niet beloven, we fietsen straks naar boven. Voor het goede doel. Dit is nog niet op melden, we zoeken sponsorgelden. Ja, leven een heleboel. En met de hoed, mee fietsen naar de top. In 1978 werd Henk Lubberding Nederlands kampioen op de weg. In datzelfde jaar won hij een etappe in de Tour de France. Als hoeveelste eindigde Henk Lubberding dat jaar in het eindklassement van de Tour de France? Was dat A, 8e, dus de gele, of B, 9e? Het was inderdaad A, hij werd 8e. Welkom, u hebt de prijs gewonnen. Applaus. Door wie aan kanker lijden en zoeken onze grens. Wij willen hier beloven, wij fietsen straks naar boven voor het goede doel. Ja, ik wil er echt duidelijk voor. En dat hier gevolgd door Jacques Opgenoord. Waar de 500 meter, de eerste 500 meter is afgelegd door Andy Kronenberg. Ik werk te hoog, wij fietsen naar de top. Van Alpe d'Huez, want ons doel dan ligt daar bovenop. Dus geef nooit op, dat is de wijze les. Wij gaan omhoog en dat doen we wel een keer of 6. Woordensport heeft een pakketje samengesteld. Een van onze sponsors. En daar zitten lekkere dingen in voor onderweg. Garanties voor het leven, die zijn er niet te geven, daar kun je niet omheen. Zo blijven wij geloven, in de weg naar boven, het onderzoek gaat door. Maar die tijd van leven, daar wil je toch vergeven, ja daar gaat het door. De jonge eerste vraag die je hebt gesteld gaat meteen over doping. Welkom Mark Los. En we konden waren een keer of 6. De wedstrijd van tevoren, voor het gaat gebeuren, dat is niet begin. Garanties voor het leven, die zien er niet te geven, er is geen wat ons bindt. Dat is de weg naar boven, van wie we het beloven, wie fietsen geld bijeen. De kwaliteit van leven, daar moet je dus vergeven. Dat duikt ook iedereen. En het werkt de hoer, we fietsen naar de top. Bovenop, dus geef nooit op. Dat is geen wiezeles. We worden hoer. En we komen waren een keer of 6. De laatste paar meters binnenfiets en dat doet hij. Edwin heeft gewonnen.
velen, veel en velen. Het nog te waarderen en guld te condoleren, dat is een beste toch. Ik wil graag ook naar voren mijn eigen vrouw. Kom even achter de camera vandaan. Hartstikke bedankt voor het schrijven van een fantastisch lied. Vanaf US, wandelstoel met elektro bovenop, de scheep groeit op, het is zijn biezenhuis. Wij gaan omhoog en dat doen we een keer of 6, de scheep groeit op, geef nog